Welkom bij deze technische handleiding over de Surface Pro 5. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Veel gebruikers van de Surface Pro 5 hebben gemeld dat een apparaat niet meer aangaat. Dit kan te maken hebben met een defecte batterij of problemen met de interne hardware, zoals een kortsluiting in de CPU. Als je dit probleem niet tijdig laat repareren, kan dit leiden tot verdere schade aan je apparaat, waardoor de reparatie alleen maar duurder wordt. Voor deze reparatie heb je een kleine schroevendraaier, een sputcher, een antistatische armband en een nieuwe batterij of een vervangende CPU nodig. Zorg ervoor dat je deze gereedschappen bij de hand hebt voordat je begint. Om de Surface Pro 5 veilig te openen, gebruik je de sputcher om voorzichtig de behuizing los te maken. Begin aan de rand en werk je weg naar de hoeken toe. Wees voorzichtig om het scherm niet te beschadigen. Zodra je het apparaat hebt geopend, controleer je de batterij en de CPU. Het kan zijn dat de CPU kortsluit, wat dit probleem veroorzaakt. Om de defecte component te lokaliseren, volg je de kabels van de batterij naar de moederbordconnector. Als je de defecte CPU hebt gevonden, gebruik je de schroevendraaier om de schroeven te verwijderen. Vergeet niet om de kracht die je uitoefent te controleren, zodat je geen andere onderdelen beschadigt. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Nadat je de CPU of batterij hebt vervangen, sluit je alles weer aan en zorg je ervoor dat alle kabels goed zijn aangesloten. Plaats de behuizing weer op zijn plaats en druk stevig aan de randen om ervoor te zorgen dat alles goed sluit. Voordat je het apparaat weer aanzet, controleer je of er geen gereedschap of losse onderdelen zijn achtergebleven. Om te voorkomen dat dit probleem zich opnieuw voordoet, is het belangrijk om je apparaat regelmatig te onderhouden en ervoor te zorgen dat je altijd de nieuwste software-updates installeert. Vermijd ook oververhitting door je apparaat op een harde, vlakke ondergrond te gebruiken. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.